Hoi, ik ben Jeroen van Vinavonk en welkom bij Sparks bij Vinavonk. De serie waarin ik je meeneem in de wereld van wijnen, spirits en innovatieve dranken. En vandaag gaan we het over innovatieve dranken hebben en wel van Culsec, van de Fruitslagers. Daar heb ik een mooie gast bij en dat is Fleur van de Fruitslagers. Fleur, welkom. Hoi, dankjewel. Kun je iets vertellen over, ik zag het, de Fruitslagers. Jullie zitten in de roze bunker. Ik ga heel hard op dit soort namen. Ik hou ervan. Maar zou je er iets over kunnen vertellen? Ja, dat is goed. Onze overkoepelende naam is dus de Fruitslagers. En je zegt het al, in de roze bunker, nu lijkt die geel. Maar roze bunker is eigenlijk de naam van een van onze merken. We hebben verschillende merken en we maken alcoholvrije dranken. Maar ook met onze eigen reststromen, condimenten en andere producten. Zo'n 9 of 10 jaar geleden zijn we begonnen met roze bunker. Dat zijn siropen. We hebben nu, als ik het goed uit mijn hoofd zeg, al een smaak of 12, 13 op de planken staan. En het afgelopen jaar zijn we heel erg druk geweest met het lanceren van 2 alcoholvrije dranklijnen. Dus we hebben inderdaad Culsec, dus de alcoholvrije alternatieven voor natuurwijn. En dan hebben we Field Guide, alcoholvrije spirits. En die zijn weer superleuk te mixen met roze bunker of met Culsec tot een mocktail. En dan hebben we ook nog een aantal condimenten die we met onze eigen reststromen maken. Dus we hebben bijvoorbeeld een hot sauce en een tempeh chili olie. De tempeh chili olie wordt gemaakt met tempeh van een ander merk wat wij ook voeren, namelijk Boonzaak. En daar maken we tempeh van Hollandse vergeten bonen. En dan hebben we nog dessertsiropen, azijnen, van alles eigenlijk. En dit alles doen we om het landschap te restaureren. Dus de grond beter te maken en het voedsellandschap te verbeteren. Ja, het is een beetje een regeneratieve aanpak. Zeker, ja. We werken ook met veel regeneratieve boeren en telers samen. Om producten van ze af te nemen. Kruiden, dat soort dingen die we dan weer verwerken in onze dranken. Ja. En, ik heb deze 2 leuke flessen van jullie opgestuurd gekregen om te proberen. Hartstikke leuk. Ja, inderdaad, wat je zegt, het is een beetje een alternatief voor natuurwijn. Ja. Maar wijn met lage interventie. En wat je ook ziet, is dat er allemaal van die leuke stukjes in zweven. Ja. Ja, dat vind ik altijd wel wat hebben. Want dan weet je gewoon dat er wat gebeurt. Ja. Ik weet nog, Niels van Laten, met de schrijver van het boek Natuurwijn. Die zegt dan ook altijd, schudden voor gebruik. Ja, alstublieft. Ja. Maar daar staat die druk op, dus we gaan dit natuurlijk niet te hard schudden. Nee, ja, er zit wat bruis in deze inderdaad. Dus... Maar kan je iets vertellen over deze 2? Ja, zeker. Het is een alternatief voor natuurwijnliefhebbers. Dat is inderdaad hoe wij het verkopen. We zijn een jaar of 2 geleden begonnen al met het ontwikkelen ervan. En eigenlijk was ons doel om een smaakvol product te maken die gelaagdheid heeft, die volwassen is, die veel body heeft. En dus we hebben gebruik gemaakt van allerlei technieken om dit te maken. En we zijn heel technisch gaan kijken naar wat ook wijn precies is. En wat het in je mond doet, wat het op je tong doet, in je keel. Hoe komt dat nou en hoe kunnen we dat nabootsen zonder gebruik te maken van alcohol? Of dat alcohol dat effect heeft, zeg maar. Zal ik je wat vertellen over de opbouw, de technieken daarachter? Ja, of zullen we het eerst een glas inschenken en dat we dat dan samen proeven? Goed idee. Waarmee zullen we beginnen? Wat denk jij? Jij bent de expert. Ik zou zeggen oranje. Oranje, deze? Ja. Heel makkelijk open te maken. Ik hoef niet te bang te zijn dat met een pet nat dat het er helemaal uitspuit, hè? Nee, er zit wel wat bruis in, maar dat gaat helemaal goed. Ja. Yes. Dus dit is de oranje. Ja, proost. Wat een bijzondere geur. Heel aards, bloemig. Ja, dit is ook een beetje iets van witte thee en jasmijn. Ja, het heeft best wat gedroogde kruiden, die je denk ik ook wel ruikt. En wat perentonen, maar ook perenhout bijvoorbeeld in eik. En luzerne, verveine. Dus dat soort gedroogde kruiden. Dus dat is ook een beetje de funky ondertoon die je erin terug kan proeven. En verder heeft deze best wel wat bitters. Dus daarom leek mij het leuk om met deze te beginnen. Ik vind het zelf wel heel leuk om deze bijvoorbeeld ook als aperitief te drinken. Ik zie ook dat veel restaurants dat leuk vinden om te doen. Omdat deze dus best wel stevig is van smaak. Best wat bitters. Dat komt door gentiaan, dat is een wortel. En die geeft gewoon best wel wat bitters af. Dus deze is wel vol van smaak. Best wel kruidig. En in deze zit pecorino als druif. Die geeft toch nog een klein
klein zoetje, wou ik zeggen. Goed, ik vind deze wel, ik zou hem niet willen omschrijven als zoet per se. Ook een beetje giftig door die pecorino. Ja, ja, precies. Ja. En wat we dus eigenlijk doen bij al onze dranken, is dat we een opbouw hebben die je misschien nog niet eerder hebt gezien. Dus we hebben een deel druivensap. Daarvoor gebruiken we biologische druiven. In deze is dat dus pecorino. Dan hebben we een deel infusies, dus een onttrekking van smaak op water. Dus de meest simpele vorm kun je denken aan thee. Maar het kan ook een koude infusie zijn, die bijvoorbeeld weer in onze wit aanwezig is. Dan hebben we een deel langzame fermentatie. Bij de oranje, dus de La Table Fumée, gebruiken we daar kombucha voor. Dus de schillen van de druif, de mos, die zetten we dus op die fermentatie om de tannines er nog uit te krijgen. En dan hebben we nog een deel aan tincturen. Dus dat is eigenlijk ook zoiets als een infusie, maar dan met alcohol. Omdat alcohol, ja, die heeft een ander vermogen voor het overbrengen van smaak dan water dat heeft. En dat druppelen we bij tot maximaal 0,5%. Nu zit er nog minder in, max volgens mij 0,4 of misschien nog wel minder. En dat doen we echt om die volatiele smaken er nog weer in te krijgen. Dus dat hele kleine beetje alcohol, dat doet dan toch nog best veel voor de gelaagdheid eigenlijk in smaak. Ja, dus dat is eigenlijk de opbouw van onze dranken. Grofweg. En dan elke heeft dan andere ingrediënten. Ja, en dus nog een beetje koolzuur. Voor ook Interessant. dat mondgevoel. En hoe krijg je die koolzuur erin? Moet ik dat zien als een soort van grote sodastream? Ja, die spuiten we er wel in, ja. Dus dat is niet door vergisting, maar dat is aangebracht, zeg maar. Ja, want dat had Ja. ook via de kombucha kunnen komen. Ja, nee, dat hebben we zelf toegevoegd. Ja, en het is een hele lichte sparkle, maar hij doet toch nog best veel in je mond, vind ik. Ja, het zorgt dat het niet heel erg vlak blijft. Het zorgt ervoor dat het letterlijk lekker bruist hier in je mond. Ja, precies. Ja. En je zei dat je begint met druivensap. Begin je dan echt met de druif of begin je dan met gedealcoholiseerde wijn? Nee, we beginnen echt met de sap van een pure druif. Dus we dealcoholiseren niet. En dat is een bewuste keuze eigenlijk, omdat we die smaak overeind willen houden. En wanneer je dealcoholiseert, gaat er naar onze mening best veel smaak verloren. Dus daarom hebben we ervoor gekozen om dat niet te doen. En juist gebruik te maken van die andere technieken en de pure druif erin te gebruiken. Dus die pecorino die ik heb geproefd, die was ook echt iets wat ik nog nooit had geproefd. Dus ik proefde het dan alleen in wijnvorm, zeg maar. En hier was gewoon nog niets mee gebeurd. Dus dat is best heel bijzonder om te proeven en heel smaakvol. Dus dat was ook een leuke ontdekking bij het maken van deze dranken. Wat leuk zeg. Ja. En wat vind je ervan? Ja, ik vind het heel erg lekker, maar ik vind het ook heel bijzonder, want het is, wat je zelf ook zei, het is een alternatief voor natuurwijn. Wijn waar niet zo vrij is ingegrepen, dus dan heb je altijd wel iets van een randje, een beetje aards, een beetje funky, dat je denkt, wat gebeurt hier? En dat heb je hier toch ook wel, maar het is niet dat je denkt van, oh, ik zit geen wijn te drinken, of ik heb een vruchtensap. Nee, het is echt compleet iets anders, maar je voelt wel dat het complexiteit heeft. Nou, fijn, want dat was ook het doel inderdaad, om dus echt iets volwassens te maken. En ja, het is geen natuurwijn natuurlijk, want dat heeft een ander maakproces. Maar wat we gedaan hebben is eigenlijk voor natuurwijnliefhebbers, dus eigenlijk wat je zegt, die smaken die je daarin herkent, om die hierin terug te brengen. En ook om inderdaad een drank te maken die overeind blijft staan als je dus kiest voor een alcoholvrij alternatief. Ja, en het is inderdaad een volwassen drank. En ik vind de afdruk best wel lang, want ik proef hem nog steeds. Ja. En op een hele prettige manier. Het is heel aangenaam. Maar het is ook dat ik denk van, ja, als je dit in de zomer op een terras hebt, dan mis je gewoon de alcohol niet. Nee. Dat hoor ik wel vaak van mensen van, ja, ik wil wel gezellig, maar ik mis de alcohol zo. Want het mist wat. En dat heb je hier gewoon eigenlijk niet mee. Nee. Nou, leuk Heel dat je het bijzonder. zegt. Bedankt. Ja, dat is ook, dat delen wij. Dat is ook het doel geweest, zeker. Ja. Ja. En al die stukjes die er nog in zwermen, dat is zeg maar een soort van residu van de infusies. Nou, zoals ik al wel zei, ik ben niet de producent, zeg maar, of de maker of de bedenker hiervan. Ik heb wel geholpen bij de producties, maar ja, wat die residu precies is, durf ik niet te zeggen. Ja, we maken wel gebruik van, dus inderdaad zo'n infusie, dat staat heel lang op water. En dat filteren we wel, maar er blijft gewoon wel wat achter. Maar het zijn pure dingen wat er allemaal in zit. Dus luzerne en vervennen, gewoon, denk gewoon echt aan
gedroogde kruiden die we hebben ingetrokken, zeg maar. Dus geen toevoegingen in die zin. Dus het zijn wel overblijfselen. Ja. Ja, en het is allemaal wel van biologische oorsprong, maar het is niet zo dat de fles biologisch gecertificeerd is. Nee, nou, het is niet allemaal van biologische oorsprong. De druif wel. Dus de druivensap is een heel groot deel van wat erin zit wel. Maar niet alles is van biologische oorsprong. En dat is ook omdat we met boeren werken die regeneratief werken. Dan heb je ook weer geen biologisch keurmerk. Met Rozenbunker werken we ook met reststromen bijvoorbeeld. Dus we maken wel hele bewuste keuzes. En dan is soms biologisch niet de meest voor de hand liggende. En is er een andere keuze die we beter kunnen maken. Ja, dus daarom heeft het ook geen keurmerk. Omdat het niet allemaal biologisch is. Of niet goed te achterhalen of het precies biologisch is. Ja, Ja, helder. En zullen we dan de tweede proeven? ja leuk. Die heet Rouge et Voiture. Voituur. Het auto, toch? Ja, klopt. Ja, want het is ook een leuk plaatje dat je denkt, nou, wat zie je erin? Ik denk, ik zie er een auto in. Ja, dat heb je goed gezien. Gelukkig, ik ben geslaagd voor de test. Ja, dus deze heeft ook weer die bruis. Ja, ontzettend leuke kleur. Ja, echt een mooie rode. Lekker troebel. Ja, Het is heel bijzonder. En dit is op basis van Sangiovese. ja. Dus Interessant. een andere druif. Dus deze is ook wel echt vol van smaak. Hij heeft ook wel wat fruit en florale tonen, bijvoorbeeld hibiscus. Dat zou je best wel terug kunnen proeven. Ja, heel kruidig, maar het is echt heel complex. Het is niet dat je denkt, we gaan nu een sapje drinken. Nee, zeker Ook niet. weer echt Nee. volwassen. Ja. Maar je zal wel merken dat deze wel ook weer echt anders is dan de oranje. En dat heel anders, maar ook heel veel rijprood fruit. Heel kruidig. Ja. Ontzettend complex, een tikje rokerig. Ja, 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 Sangiovese heeft ook altijd wel een beetje het rokerige. En ook een beetje pittigheid. ja. Ik zou het willen omschrijven als rode chilipepers, maar dan niet het hele scherpe. Ja, nee, er zit inderdaad een peper in. En dan moet ik even kijken. Ik verspreek me nog wel eens welke peper het nou is. Maar die peper die voegen we ook echt toe voor dat keelgevoel, zeg maar. Om dat gevoel van die alcohol een beetje na te bootsen. Maar er zit zeker peper in. En je had ook gelijk over de rokerigheid. Maken we gebruik van gerookte turf, die we zelf rapen. En ook dus inderdaad die fruittonen. Dus en ik zeg dat het in het Engels red currants. Pruimen? Ja, nee. Even helemaal de naam kwijt. Ja, rode bessen gewoon. Maar ook bramen. Maar heel weinig hoor. Dus dat is echt puur voor de smaak. En hier zit ook weer die gentiaan in. En Szechuan. En zwarte peper. Ja, heel lekker. Fijn. Deze heeft zelfs een tikje een tanninestructuur. Mhm. Dat het net een beetje drogend is. Dat je denkt van ja, dit lijkt een beetje op wat je kent van rode wijn, maar ook van een sterke thee. Ja. Het geeft echt een mooie complexiteit. En dan denk je ook meteen een beetje aan cacao en chocola. Ja, cacao zit er ook in. Dus dat heb je goed geproefd. Ja, en vanille. Ja. Ja, en die tannines, dat komt dus ook echt door die techniek om de most op de fermentatie te zetten. Deze heeft als fermentatie kefir en kombucha. Dus kombucha is wat voller. Dat vind je dus in die oranje best wel terug. Deze is ook wat lichter door de kombucha in smaak. Maar dus ook wel weer die volheid door de kefir en de volheid van de kombucha. En ook best wel wat eik vind je hier ook in terug. Dat is echt een mooie, echt wel een complexe volwassen drank. Dat vind ik wel mooi omschrijven. Volwassen drank. Ja. Is denk Ja, ik ook leuk. heel mooi om te combineren met eten. Ja. Verschillende gerechten, lekker Oosterse gerechten. Maar ja, zeker deze, ja, omdat het Sangiovese is een mooie pasta, denk ik dat die heel goed zou gaan. Ja, zeker. Ja, ik zie ook wel bij restaurants dat ze zeggen: oh ja, ik zie wel helemaal voor me hoe ik dit kan paren met wat ze dan ook allemaal voor ideeën hebben. Maar dat is heel leuk, ja. En dat vind ik ook wel echt heel leuk aan deze drank, is dat ze alle drie hebben ze best wel een ander smaakprofiel. Ze zijn toch allemaal wel echt volwassen. En dus ook echt goed te combineren met verschillende soort dingen.
Dus ik merk ook eigenlijk altijd wel dat als ik het laat proeven, dat er eigenlijk altijd wel eentje tussen zit waarvan mensen denken, oh lekker, verrassend. En nou, wat je ook zegt, een volwassen drank. Dus we hebben er nu 2 geproefd, maar jullie hebben dus nog een derde. Kan je daar iets over vertellen? Ik zal hem even bijpakken. We hebben ook nog een wit, Balat Mineraal. En deze is, ja, zoals de naam al zegt, hoog in mineralen, maar ook een stukje droger. Deze heeft een Pecorino en een Chardonnay als basisdruif. En daaraan voegen we toe onrijpe kruisbessen. En daardoor wordt die een stuk droger eigenlijk. En de mineraligheid komt door, dat is best bijzonder, een infusie van een oesterschelp. Dus die oesterschelp zetten we op water en zuur. En dat ja, wordt een hele minerale substantie. Maar ook zeewater en dulse, dus een zeewier die erin zit. Dus deze is ja, ook wel echt wel, ik zou zeggen, zeg maar de klassieke wijndrinker, die slaat vaak meer aan ook op de wit. Omdat die ook gewoon wat droger is en ja, wat meer bekend in die zin. En ik vind het heel bijzonder hoe mineralig die is. Dus dat is ook wel weer echt tussen die 2 andere past die gewoon heel goed in het rijtje. Ja, heel interessant. En als mensen dit nou zouden willen kopen, waar kunnen ze dan terecht? En aan wat voor prijs moeten ze denken? Ja, als we werken met een aantal distributeurs in Nederland en in het buitenland. Zakelijk zouden ze bij plekken als Troppo Giovanni, Finatuur, Dorstlust, Angelo Vinoso, niet zeker of ik het goed uitspreek. Dus bij dat soort plekken terecht kunnen. Buikenwijnen in Rotterdam. En in het buitenland zijn we ook echt goed vertegenwoordigd, mocht er ooit interesse in zijn. Ja, in de winkels. Ja, ik heb een hele lijst. Wat is fijn voor je? Wat highlighten per stad of zo? Ja, anders nemen we een linkje op in de show notes. Ja, dat is misschien een goed idee. Ja, dan zal ik daar een aantal. Maar in Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Arnhem, zelfs Zeeland, Breda. Nou, het is echt op veel plekken te vinden. Eigenlijk heel Nederland. Ja, zeker. Ja. En ook te drinken. Dus bij restaurants, maar ook kun je het daar kopen als consument. En normaal gesproken zou je het ook altijd via onze website kunnen kopen. Maar nu is het zo dat we eigenlijk sinds vandaag uitverkocht zijn. Maar er komt nog een special aan deze lente. Dus dat is heel leuk. Dus houden we ons vooral ook in de gaten. En het nieuwe druivenseizoen staat natuurlijk eigenlijk ook gewoon om de hoek alweer. Dan maken we weer een heleboel nieuwe. Veel meer dan dat we nu hebben gedaan. Want we hebben het afgelopen jaar dus voor het eerst gelanceerd. Dus dat is voor ons ook een beetje aftasten. Maar het is echt heel warm ontvangen met zulke leuke reacties. Dat we voor volgend jaar gewoon, voor komend seizoen eigenlijk, ja, een volle bak weer gaan produceren. Super tof. Ja. En wat betalen consumenten nou voor zo'n fles? Sorry, ja. Onze adviesverkoopprijs is €15. €15. Ja. Inclusief de BTW. Ja. Ja. Nou, Ja. dat is geen gekke prijs. Zeker Nee. als je bedenkt, het ziet er heel gezellig uit. Het is inderdaad dat je denkt, het ziet er anders uit. Als je niet weet wat erin zit, dan denk je, oh, dat is natuurwijn. Ja. En er staat gewoon op, alcohol-free. Dus dat is hartstikke leuk. Ja, we hebben ons best gedaan. En onze illustrator Melanie, die maakt er altijd echt iets prachtigs van. Dus ik ben ook heel benieuwd en ik heb heel veel zin in alle nieuwe etiketten weer die eraan gaan komen. Want het ziet er altijd ook echt prachtig uit, inderdaad. Superleuk. Ja. Fleur, heel erg bedankt. Ja, en jij ik zou ook bedankt. zeggen, proost. Ja, proost. En ik zou zeggen, tot de volgende keer.